Ben je er klaar voor? Shit is going down, bitch. Choose your destiny. Je bent echt heel lelijk als je geen make-up draagt. Ja, je bent echt een watje als je niet meedrinkt. Jij fantaseert niet over Prins op het Witte Paard? Hou jij van ballet? Do you know what this is? Schoenen! Voetbal! Weet je, het is allemaal prima dat je lieve meid of stoere jongen wil zijn. Niets mis mee. Maar weet je wat nou zo vermoeiend is? Dat we voortdurend die druk voelen. Om ons op de juiste manier te gedragen. Mijn collega's lachen me uit omdat ik niet van voetbal hou. Mijn vriendinnen vragen wat er aan de hand is als ik geen make-up draag. Ik hou helemaal niet van voetbal. Vind je dat raar? Als ik zeg dat ik beter kan vechten dan de meeste jongens. Of dat ik een beter gevoel voor mode heb dan de meeste meisjes. Ik kan jou onder tafel drinken. Niet alle jongens willen alleen maar seks. En niet alle meisjes houden van roze. Als jij de hele tijd bezig bent met mijn geslacht. Heb je geen tijd meer om te genieten van je eigen leven. Ben je bang om anders gevonden te worden? Dat je niet meer bij hoort of zo. Fokkers, iedereen is anders. Dus schaam je niet voor jezelf. Misschien kunnen we dan sommige ideeën veranderen. Zoals dat meisjes hoeren zouden zijn als ze met veel jongens naar bed gaan. En dat sommige gasten helemaal de man zijn. Of dat mannen erop afgerekend worden omdat ze huilen of kwetsbaar zijn. Terwijl het voor vrouwen juist normaal is. Denk wat minder in labels. Uiteindelijk past gewoon iemand in die hokjes. Het is helemaal niet belangrijk of ik erin pas. Doe niet zo moeilijk. Wees niet zo saai en braaf. Denk er eens over na. Hoe heeft het man-vrouw denken geïnvloed op jouw dagelijks leven? Ik ben Fred out.